Bij een brand onder Dotingastraat in de Ljouwerwijk geboren is voor een man het stoffelijk omschot van een man voen. Elke dag gaat het om de 44-jarige bewoner. Een jongen van 14 waart om 11 uur een wekker van een sterke brandlucht. Hij liet Bob in het wenhoes te sliepen en kon hem zelfs in veiligheid brengen. Ik werd bellen door mijn vriend dat er brand was op Dotingastraat 54. En ja, op dat moment denk je van ik had er wel brandweerauto's, maar ik was nog net echt bewust dat het hier was. Dus ik weer van terug gaan staan en toen zeg ik inderdaad, er zijn brandweerauto's en een ambulance. En dan stond een politieauto voor, dus ik ben nou ook abrupt naar Boeten gegaan. Een jongen van 14 was boven en werd door de rook gealarmeerd. En vervolgens bleek de brand beneden te zijn en daar is een slachtoffer gevallen. Dat is natuurlijk het grootste drama. De brand was op zichzelf heel snel meester toen de brandweer hier was. Maar te laat voor het slachtoffer, dus ja, dat is toch een klap. In de eerste plaats natuurlijk voor het slachtoffer en zijn familie. En er vindt nu verder technisch onderzoek plaats en ook nadere mededelingen ook over de familie komen pas later. Het kind dat het jette gebeurd is, brandje? Ja, vorig jaar en rond deze tijd. Maar toen was de brand heftiger dan nu. Dat weet ik al. Dat er echt vuur naar boeten kwam. En nu weer meer rookontwikkeling wat ik zien ha. Alles zal nader onderzocht worden. Ook natuurlijk verder onderzoek. Maar eerst nu al aandacht naar het slachtoffer en de familie van het slachtoffer.